Aí, Sam, bisa que dag? Sam Conrad Jacobs. Conrad Jacobs, hoeveel is hij, broer? Gaat 12. Hij toch, wat heeft u al vragen boeten, man? Wat zal ze maken als jouw pa, een vrouw mensen is toebrengt en die vrouw mensen over jou tijd? Je gaat van nee. Hoe kom? Van zij en van mij nee. Just listen to that. Sabia zeker dag? Jij 9 graden hoeveel? Graad 12. Graad 12. Ik heb een vraag voor jou. Voor wie dankzij zal zij thuis aan de graad 12 en aan die school zijn first in Japan? Niemand die? Niemand. Hoe kom man? Allerlei kille. Lieve dag. Nee, Emilio Papier. Emilio Papier, gaat hoeveel is hij, broer? Dat 12 voet. Hij zei, dank je. Ik wil niet vragen voor hem. Ah, kom, look at this. Van wie zal zijn tijd in het netbalteam? Nou, mijn motie, man. Die zei, Lexine. ik zie een wie. Lexine, Sabia zeker dag? Loes en Hendricks. Loes en Hendricks, gaat het nog goed met jou? Nee, altijd broer. Nou, oké. Nou, wie is pretty is voor jou hier op je school? Ik ga met mijn vrienden, man. Dat is de wie van hulle. Patriska. Jeftas en Bruno en Kaplan. And today what? Natalie Blankenberg. Okay, are you feeling good today? I'm feeling good today. Right, I want to ask you a question, man. Go ahead. Okay, what will you do if your mother comes home with a boyfriend and the boyfriend want to date you? Zij doet zes nee, ze poes aan mijn lijn. Ja? Als hij al wat ze gaat doen. Ja, maar ik kan misschien mijn mama, wie ze poes.